Zo, vandaag namiddag waar we een beetje een Christelje Jelt Fewaultunk hebben. Waarom we gebruiken van geld te reden is duidelijk, mensen, we gebruiken dat alle. We weten dat. We zijn ohne geld op deze wereld, zijn we mijn. Mancher Mensch fällt vielleicht zuerst durch und haft nicht annehmen, kann ich gescheit leben, kann ich gescheit ankijpen. Dan hebben we zonen die goed leven, maar weten niet dat geld reich te verbruiken. Er zijn zonen wat zeer begaafd zijn om hebben goed, om natuurlijke dingen vorwaarts te brengen. En zo verschieden is dat. We hebben zonen die zijn afgensig over die wat er geld hebben. We zijn zonen wat er jitzig zijn met er geld. Verschiedenste dingen vingen we aan het leven. Onze arbeid is met geld, $1 wie met geld schaffen deden in 1995. Vroeger hebben ze zeer small naar de kolonie te voeren en besonders in de geldverwaltung meer bekend te worden, meer hulp te geven. Van de 95 aan, bij 2010 habe ich $1 mit Geldverwaltung Counseling gedaan als anderen, aber ich word aan von Anfang an, dat wenn wir von Geldproblems reden, dann reden wir noch von mehr als Geldproblems. Ganz gewöhnlich sind noch andere Probleme damit an. Und darum habe ich in dieser Klasse geworden davon, because dat ist meist einmal ein Issue zwischen eigen Lied, aber eine Families. En er problemen is zeer veel meer geld met hem. En weet ook dat de man kan niet zeer nog schaffen. En dat is een ding wat ik moet doen in veel steden. Dat de man veel zo heeft schaft, dag voor dag. Brengt geld naar huis en dat reikt helemaal niet toe. Dat is helemaal alle. En zo'n problemen dukken op, ja. Dat man veel zo de vrede verbomst dat geld alle wat ik verdien. Kan ich sehr noch schaffen. Umgedreht, die Früh fällt so, da kommt immer nicht nur Geld in Haus. Der Mann verbrucht das Sass, wie fördert bei Tüß und das meist nicht nur zum Eten und Kleider kaufen. Dann sind da so eine Dinge dort, dass der Mann vielleicht an Addiction ist, Schmecken, Alkohol, verschiedenste Dinge. Und die Familie muss suffern daran. En dat is een ding wat we maken in ons leven. Zo, waar moeten we maar wat moeten we schaffen, waar moeten we aanvangen, of waar moeten we doen. Ik heb zo'n gehad wat we kunnen zeggen miljonairs zijn in ons office. En dat is een grote trouble tussen de eigen lied. Een paar lied weer mal bij ons. En zij hadden trouble met zich niet verstaan kunnen. Der Mann, der sagt, ich habe das Haus schon mal gut gefinisht, habe nach Waren in die Cousine gesagt, du hast alles, was dir fehlt. Dem over, was die Janker, check ich die. Der Fridge, was die Janker, check ich die alles. Und er weiß nicht, warum seine Frau niemals zufrieden wird mit ihm. Kort gesagt, sagt die Frau, mir fehlt nicht an Geld, mir fehlt an die. Aber wieder Geld, der Issue. Sagt der Mann, na, soll ich da mal rein alles kaufen, die auf den Schoß setzen? So, da fehlt mehr als bloß Geld zu fixen, ja? So, wo fangen wir an, wo wir hier ab? Das meistens zwischen eigen Lied schafft, nicht? Der Mann soll die Früh leben, der Früh soll der Mann ungedun sein. Der Früh sagt, ich würde gern ungedun sein, wenn ich kann. Der Mann sagt, ich würde auch gern leben, wenn ich kann. So wat moet je doen. En vele van deze dingen die hebben direct met geld te doen. Dat zegt de levensraad, wat je dan gewoon zijn kan. Je zijn er zijn 4 viertels. En ik leef in de geldverwaltung is dat ik had deze 4 punten dan aangedaan. Dat kunnen meer zijn. Maar een familie is een groep mensen wat het opschaft. En die stammen alle van de ouderen. Man en vrouw waren mama en papa.
En wenn ze mama en papa waren, hadden ze kinderen. En dat is een heim kunnen zijn. En aan deze geldverwaltung zei ik een grote gelegenheid dat we kunnen am heim met deze geldverwaltung op zo'n weg schaffen, dat we werkelijk gelukkig zijn daarbij. Ik deed mal in een kolonie een klas geven. De voorstel vroeg me, zei dat we doen, gaf ik dan een klas, er waren 20 mensen. Voorstel zelfs met zijn zeens en schwerzeens weer daar, en some jongens van thuis willen niet bevrijd werden. En ik had dat am Anfang, zei ik dat ik wilde in een klas brengen, want ze die wilden volgen en leren, dan wilde dat geld niemals alle worden. Dan had ik ze alle schaftig nog mee. En de jongens pleuderden een beetje lachten. En dan zeiden ze te mij, dat is een joke. Dat zou passeren wat kunnen, dat niemals geld wordt alle worden. Die spoos wordt ernst. 5 jaar later. Dan vertelt deze man me, traf ik hem in de stad. Vroeg ik deze man groot zijn, wat is het? Heb je voorstellen? Wat in je kolonie was echt dat zeer fijn. Geld wordt niemals alle. Ik zei, dat heet zich je niet meer naar niet. Wat is je worden? Nou wij zijn een beetje nog zien fop. En mij valt nog niet bij van wat hij reed. Maar dan kreeg hij dat boek uit de fop. Dan werd dat een agendaboek, ja. Te aanschrijven. Dan valt mij bij wat hij zei, dat 5 jaar terug, wie ik daar was. En ik had gezegd, wanneer ze de klas worden, dan komt het geld niemals alle worden. Vertel hij mij de geschichte, wat bij het passiert was, van deze klas. En hij was een klein beetje in dit act van familie aangegaan. Wat deze man mij vertelde. Hij zei, de jongens, die hadden de eerste avond, wat ze op de klas voor die was, werden ze nu gevaren, hadden mam en de mialis thuis verteld, dat ze hadden in de klas, wanneer ze derg werden, dan wordt het geld niemals alle worden beheerd. En de mialis en de mam hadden krijgt ze lacht, dus ze dan lacht en zegt dat ze, dat is een joke. Een domheid. En dan vertelde dat. En dan is de klas werkelijk weer derg geweest. Dan thuis hadden zijn jongens wat thuis waren, die hadden dat uitgelegd, die hadden gezegd, goed, nu hebben we een familiemeeting. We waren ons alle aan de zaten en waar we ons een budget maken. Wij weten wat een budget is. Dat is een plan waar we geld verbruiken. En ook waar we geld aankrijgen. Zo wat hebben we dat plan. Wel, wat we laten nog een rekening hebben, maar zij hadden, krijgen ze gedaan en dan hadden ze van zo op te schrijven hoeveel ze bruiken voor eten, hoeveel ze voor gas bruiken, hoeveel ze voor gas bruiken, hoeveel ze voor phone bruiken. En al die dingen, ze werden makkelijk vormen, ze deden maaltje, kregen alle 2 weken een check. En zij worden nu opgeschreven, waar dat bruiken deed. En dan worden zij zich dat terugdelen, waar dat de sol is wat we bruiken, dat is wat we bruiken, en mij niet. En de kleine kinderen, ik weet niet wat de jongste weer, 7 jaar wat, die weer bij was. En die had gans met interesse met geleefd. Dan hadden ze ook nog bereid, wie waren een bestje voor kinderen. Dat is een zaam, die allemaal aan, dat is wat die kinderen thuis wat daar wel een sera kopen, een ice cream palette, whatever ze willen kopen. Deze zaam is voor de kinderen. Dat is wat je de mannen kunnen gebruiken. En die werden alle geïnteresseerd geweest te werden. Hij zei te mij, en dit heb je geschaft bij ons. Dan zei hij mij een interessante ding wie was. Zij hadden al een paar maal cornflakes eten ohne suiker van vrijdag op maandag, because maandag kregen ze check waren. En de kinderen hadden al geleerd. Hij had gedacht, hij zei, nee, dat we niet, maar de kinderen hadden gezegd, nope, we varen niet kopen, voor we check hebben. En weet je, dit is familieleven, ja. En een geldverwaltung, een einigheid erbij. Wat mij wertvoll is, hier bijna is, er zijn veel wegen waar we onze kinderen kunnen leren geld verbruiken. En de meeste die hebben het en wie hebben het zo, die kunnen zich een beetje wat verdienen met mies doodslaan. Zodat we dat, we hebben een heinerstal, waar veel meer mies werden. En dat wordt ook interessant door bijna te zijn, en manche kinderen interesse waar ze mies doodmelken. En dat we voorts klein aan te worden, dat veel oprechtigheid wens. Ze krijgen whatever dat we hebben vergeten, weer 24 cent een mus of 5. Whatever dat je was, dat weet je al niet krijgt. Maar voor ieder muis wat ze doodmelken,
kregen ze een cent. Dan kunnen ze aanschrijven, kregen ze betaald. Aber einmal, dann wurde sie sich nicht ganz einig über die Sache. Der eine hat ihn doodgeschlagen und schreibt der an. Der andere hat gesagt, die stanken nach und der auch nach. So, Aufrichtigkeit muss von jung ab an gelehrt. So, dann wurde manchmal eine Mist dreimal ausschreiben, wenn sie hat alle noch gesagt, über die stanken, klein die dann ab. Andere Interessante, was wir dabei haben, ist, wat mies kunnen doen, dat is een ganze Leben, wat niet alle zijn, maar dan hadden we zo'n spoos. Dan maar eenmaal rand aan zijn grote miaal, die weer al groot. Rand in de mus hing aan, maar eenmaal aan een act dan bakt hij op en schrikt alles wat hij schreien kan. En ik dacht ganz neu, nu heeft hij dan een grote slang te houden in de stal. Want dan kan er zijn niet gelijk slangen in de stal. Ik en we hoogspeed ook te gaan, wil zijn wat niet gefährlich weer. En ik kijk eraan, vroeg ik, waar is die? Oh, sagst du, das ist ein Mist wie Dahl. Na, warum klingt es nicht ab? Na, ich habe noch nie mit der Feit nach. Und sie backt und schrie. Und weißt du, was der Unterschied ist dort? Nächste Ding, dann raubt nämlich all eine große Ware. Pap, was wie das ein Mist dort merken? Na ja, sag ja, was ist das? Na, der Licht dort hat für die Babyskrützen besorgen. Kann ich nicht abklingen. So, ich habe uns channeliert. Wer ist wie? Einmal back, wenn schrie, wenn es ist da, nächstes Mal ein Licht, da ihr mittig würde das Fan abstoppen, und dann der ist da zu weit, dort klingen. So, Familienleben. Das ist was wir haben, Familienleben. Wir haben anders Jelt Fewaultunk. Also mir alles von groot bis klein. Wir haben eine, die schafft auf den Stab, die belen. Und ich will hier nicht Jungs verachten, wenn es wie hier ein paar steckt. Aber zusammen gleicht ich mir alles da als Jungs. Wenn ich mir alles sehe, sie soll vor der Belen, ich habe die Schwarz neu sein, die Dreich wieder zum Belen, und ich sehe vor Belen, dann bel die. Wenn ich Jungs schicke, die Schwarz an Dreich nicht belt, und ich fuhr nach der Stadt und kam zurück, dann stand der Beler und trägt das Tüß, wird nicht gebelt, hat vielleicht 5 Bels, sie waren in Haus gekommen. Was ist los, Jungs, warum belt ihr nicht? Na, mir sagst du, das wird zu naht. Warum hat er drehen lassen? Na, was? Warum zu naht? Ich fällt dir das was? Na ja, aber als ich ein paar Bels gemerkt habe, fällt das ja, und mich haben sie fährt, wird zu naht. Okay, hat es noch gebelt. So, wenn ich mir alles sehe, was sie tun sollen, so wird es mit Mies dort klingen. Wenn ich mir alles sehe, sie sollen Mies dort gehen, dann gingen die Mies dort klingen. Und Jungs, die, wie vielleicht eine Misser an einer Karte vorbei ran, die sich mal mit Karten spielen. So, und hier will ich weiter sagen, Familienleben, anders Jelt Fewaultunk, lebe uns kennen, und ich hatte ein Viertel von Familienleben. Das ist wichtig dabei. Und wenn wir kennen unsere Kinder von jung ab an und mit annehmen, und das, da ist, wo die Lehre tun. Ich sage mal, wenn wir das tun, uns Budgetplan, mit den Kindern zu haben, dann mag wir Jungs und mir alles Reid zum von Tisch gehen. Dann mag wir die Reid den Verständnis haben davon. Das ist viel besser, als die bloß Familien dort mehr Geld geben, und dann können sie da was von verbruchen, aber das immer kontrollieren. Und wenn wir das ein Budget haben, dass seine Kinder so viel verdient der Papa, und so viel verdient wie, und so viel Chiri wie, und so viel Bruck wie, dann sind die von klein ab an bekannt mit dort. En de familiepoort. En de Jelt Fewaultunk. Ik kan je mijn Geschichte vertellen. Wat we al beleefd hebben, een man Lothar vertelt me. Dat hij weer een schmecker geweest. En ze hadden ook deze klas genomen. En dan zaten ze ook aan een dash en waren zich einig. Wo ze dat geld willen verbruiken. En dan zijn stuur voor het aankijpen. Dan is er bij de sigaretten. Dus ze zich uitgewend hebben immer sigaretten te nemen. En dan zei hij wel aannemen, dan valt hij bij, ops, waar ik die aanschrijven. Dan gerabbelt hij zei, nou, ik bruk weg. Ik zie je ervoor, ik kan nemen, kijken de sigaretten, schrijven die bloos niet aan. En dan, dat wat je geen aanwoorden. En dan valt hij bij, how about, want de kinderen dat zelfs gedaan. Kijken zich zo wat ze niet zelden, en dat wat ik bloos niet aanschrijven. Waar wordt die rekening dan nog stemmen?
En met dat kortstutje staan en grabbelen wat als ik eigenlijk, dat schafft niet. Ik kan niet sigaretten scheppen. Wenn es dort anschreiben, dort zu sein ist, und die Kinder waren sein, ich habe Sigaretten gekauft und angeschrieben, das soll nicht passieren. Wenn es schmeckt nicht mal für die Kinder und nur noch auf Lust bringen, das kann ich nicht. So, ich habe nicht Sigaretten. Und er sagt, was der Fall war, was er hat, dass ihm sehr geschmeckt hat, und sehr gesagt, wo kann ich diese Raum? Da ich schmecken kann. Weil er sagt, ich kann niemals wahre Zigaretten gekauft, wenn es funkt, dann noch nicht ran. Andere früh vertelt, sie haben hetzelfde gedaan, ook een meeting gehad en zij voor hem aangegeven. En ze hadden mij alles. En dan ze dit budget gemerkt hadden, het plan gemerkt hadden, dan werden mij alles ik einig geworden, wie wel dat geld alle houden om een bicycle te kopen. En daar was ze maar 3 of 5 maanden wordt weer luren en hebben ze niet een bicycle te kopen. Dan ze voort met mij alles top aankopen, dan jaft het te hingen op een zette meeting. En dan zegt hij mij eigenlijk vrijmal, wie kriegen een lusje papitas en dan een seira. Alla. Dan zegt de andere, mij zegt ze, weet je wat, dat gaat financieel af. Wie wil je een bicycle kopen? Nou, wat dan stoot je op een doel gevliegt en je doen, en wat wij dan? Ja, maar we willen je waar aan seira, dat zei we zo je waant. En dan zei nou, wie willen niet. Schließlich, die waren zich alle einig, wie wollen dat mal nicht seira en papitas nemen. Zo sturen aangehen, is niet eingekend wat er nog pracht. Dat is alle stel. Zij bloß nog te man van daar, waar we niet seira en papitas. En hier is een geheimnis te vinden wat wertvoll is, en dat is de Jelt Fewaultunk. Zo de nächste poort, wat het andere viertel is, de omgeving. Dat is een poort aan de familie, met de Jelt Fewaultunk, zo is de omgeving. Dat maakt een onderscheid wat we doen met het geld. Als we dat recht verweten doen of niet. En zum Beispiel, wanneer een man zich een fortiger, een politie zich een fortigschafte niet, wat dat mijn fortig dan vandaan? Ik had wat nu het best im dorp. Nu maar eenmaal zeg ik die nou behalve niet. Wat schaft dat aan mij? Ik zei manchmal, van daar aan knorren mijn deuren ook. Baaks die kloppert, motor mist een beetje, verher weer een fan fortig, wat doet dat niet meer? Waarom dat niet? Wenn sie keine zijn, die nou behalve niet fortig. So dat is eine Seite. De andere Seite is, wanneer ik die zie, wat er wel niet fortig schepen, ik ga nog een fan fortig, denk ik aan wat de oberschap, wat dat today waar ik doe. Aber ich habe eine große Formerie al, en er zijn een schoof wat er niet zo groot ha, en ik wou me eigenlijk, ik mag nach Gerata. Denk ik een klimaat aan een oberschram, wat dat gaat, wat dat kan doen, waarom ik dit van reden is door ervaringen wat we gemerkt hebben aan zo'n mensen. Some van die hebben gehad, wat er zeer veel hebben gehad, aber am hart fällt es so allein und einsam, mank alle anderen Menschen. Die können nicht mehr mank alle Menschen so gewöhnlich sein. Warum nicht? Ich weiß, ich wie ein Stürmann, was mal noch mitkommen und fragt, als ich diese Klasse hatte, sagte er, was mache ich mit den Menschen tun, was uns alle schuldig sind im Stur? Was wirst du tun mit dort? Und der hat so ein Waschsadels. Ich weiß nicht, was sind die was, ein paar hundert. Sadels abgestopselt. Und some die werden als 6 Jahre alt. Die hadden dan een hammer, wo die Menschen abgeborgt hadden en niemals betolden. En weet je wat ik am zeggen deed? Ik zei, weißt du, diese Sadels mitnehmen im Himmel nicht? Na, wat meis? Hast du klar, dass die diese Sadels nicht badern an dein Hort? Dan fang ik aan te grabbelen. Nou, hij gelooft dat niet. Wenn es da hat zu mir von geredet, ich weiß nicht, was er soll. Was sam, die sehen nicht mehr, leider nicht mehr borgen. Der andere würde nicht gleich zu sein. Die kommen einmal wahr am Prachen. Kann ich nicht sein, leider einmal herkommen. Euert sich über die. So, das ist eine Gefahr, wo wir können ankommen an der Umgebung. Wo do wir dort? Je braucht wie Klarheit.
En weet je, en dan zeggen we wat de hoofd zegt, dat jij zal je poort in ons leven. Dat krijg ik dus nog vrouwen deed. Wat haast im hart? Ik zei dat kon zijn, deze zadels, wat u hier in die shop liggen hast, die worden bij de hemelsster boderen. Nou, wat moet ik dan met die doen? Wel, ik zei, du moet met die delen, dat du en die hart die losworden was. Dat is waar veel mensen aankomen, wat goed. Kunnen zij, die hebben wijsheid, maar in veel wijsheid. Die hebben goede ideeën, meer te merken, meer te verdienen, meer om draaien te krijgen. Maar die vallen kort om wijs met dat om te gaan. En hier braucht we wijsheid, dat we verständnis hebben over deze dingen. Ik zei me, wanneer ik wil geld leren, dan voel ik me schuldig aan die mens. Dat zal ik en ik doe. Wanneer ik wil hem geld leren, en die tolt niet af, dat heeft een werking van een onvrede, krijgt ze een schuldgevoel. En wanneer het niet heeft, dan bist du kalt tussen die en God. Because when God me aanvertrouwt, dat een grote aard, hij vertrouwt me dat aan dat ik wijs waar met dat omgaan. Dat zelfs wat hij me aanvertrouwt, wijs met dat om te gaan, als dat zelfs wat ik en du brukken, want wie we hem leren, dat hij wijs met dat omgaat. We vertrouwen hem dat aan. En veelmaal wat een mens geld geeft om hem los te worden. Te vertjijpen, denk me nog de jaren tijd dat ik mal een schmeed had. Dan had we zo'n mensen wat er komen, en dan weer een schmeedman bezit ons, een eng bezit ons, en dan worden we maar eenmaal aan wat het schaft. Dus een man wat eenmaal wil komen schmeden laten bij ons, dem durf ik bloos eenmaal $20 weer borgen en dan maak ik hem los. En als ik dat is aan word, deed ik dat voets. Dan weer janem die mens aanmakkelijk. Zolang bij hem maar eenmaal zo wordt, oké, ik word hem wel borgen, dan zie ik hem los. Dan kwam hij weer naar ons en betaalde ons. Dan leefde hij bij ons en het grond bij ons erom, zolang bij mij in Olivia, dan borgde ik hem best je mij. We moesten naar huis komen, dat we hem vertjijpen kunnen. Zit op een kant. Dat is een ding wat we beleven. Dan zult je hebben met praten doen, ja. Waar we hem wat geven, zo aanmakkelijk met hem hier is. Daarom voet je het. Weet je, al deze dingen, dat combineren en deze verantwoording, maar onze omgeving. Waar doen we met die handelen? So, we hebben een nächste stap gaan, dat is, zijn we glücklich in deze Geldverwaltung. Ik heb hier zo'n weer opgeschreven, ons jankert. En al deze dingen hebben we een janker. Ik geloof maar, dat janker is een zeer fijn, wertvolle ding, wat God ons gegeven heeft. Dat, wanneer we gezond zijn, en zoals Gottes plan is, hij zegt am Anfang in de wereld, wie zal ons de wereld ongedaan maken? Maakt de val en herscht over dat. Zodat als ons aangeboren, God heeft ons gemerkt, en dat is zeer goed. Wat we vinden van deze dag, dat dit wordt janken. Zeer veel mensen, die worden, wenn dat wordt, ganz kapot. Eigen jetwee, familie jetwee, hebben gehad en alles verliezen ze, bloos, wenn ze een janker. Zo we hebben ons een klein beetje aanlaten, wat we met deze janker raak omgaan. En ik ga hier 4 weer, waar ik kunt wel met je, wat je ren alle, en met broken, wanneer je wat jankert. Dat eerste, wanneer je wat jankert, dan doe je de hand checken. En dan doe je vielleicht sogar beim Kijpen dat gewoon een prijs uitvingen. En je dan uitvingen waar het is. En dan laat je je janker ganz vervallen aan. Maar dan fertig hast, dan doe je eerst aan denken, fehlt me dat. En wanneer je klaar hast dat die dat fehlt, dan best dan niet eruit om kijpen. Dan moet je eerst nog aan plannen, kan ik dat? Laat mijn budget dat. Laat mijn plan dat. En wanneer die 3 dingen, alles ja zegt, mij jankert dat, mij fehlt dat en ik kan dat, dan kan je entscheiden als je dat weißt oder nicht. En wanneer je dan entscheiden is als je dat weißt, dat is het 4e poort, dan hast je ook aan gedacht, als wat wordt de familie doen, wat wordt aan mijn omgeving doen, en wat wordt mij dat om juist doen. Die 3 dingen zijn er maar aan. Dan kan je de entscheiding maken over dat schepen.
Ich sage manchmal, das Janka ist ein sehr guter Ding. Ohne ein Janka kämpft der Mensch nicht. Wir haben some Sohne, den Janka niemals wird. Wir haben some Sohne, die sind zu jitzig, ich habe Geld und das hole ich fast. Sohne alle verschiedene haben wir, aber wir brauchen dieses Feierding, dass wir wissen, was das umgehen tun. Ich sage, das Janka ist ein Ding, was uns alle ist. Das ist für Männer, das ist für Frauen, das ist für Kinder. Wir alle, das sind Janka, was uns was Janka, die braucht gekontrolliert worden. Wir müssen erst weiter, was wir mit dem tun und was auf Weise ist zu tun, für wir bloß nehmen und helfen. So, wir haben hier noch ein Bild, dass wir klar haben, all diese Dinge, dass wir, ich habe hier Feuer wird, was uns Schutz kann sein, uns Schirm kann sein, wo uns wie wel Entscheidungen machen. Eins ist, dass wir treu sind. Gott geht immer treu, die Umgebung geht immer treu, die Familie geht immer treu, und wir selbst gehen immer treu, korrekt so mit Aufrichtigkeit, dass wir diese Aufrichtigkeit haben, wir tun kein falsches Ding, und wir brauchen Weisheit, was der Weise ist zu tun, und wir sind zufrieden dabei. Sehr viele Menschen, die sind sehr weise, und wo sie mit Geld umgehen, wo sie recht worden können, aber sie haben nicht eine Zufriedenheit dabei. Sie sind immer unzufrieden. Ich denke danach von somebody Kachani gelehrt, die sind rein immer arm. Die haben all großes haben gehabt. Aber immer, oh, das jetzt so knapp und das schafft nicht, das nicht eine Art, mir gleicht das nicht, ein anderer gleicht das, mir das nicht. Und die schaffen und schaffen und schaffen, das sind immer kort. Haben großes haben gehabt. Ich sage mal, die haben einen großen Combine, wo sie einen stärken da unten, und da schien sie, dass ich nicht in der Binnen. Sondern jafte doch. Und dort wir wirklich diese Zufriedenheit haben dort. Und wo da wir das alle tun, dass wir wirklich diese Sehenskron kennen sein, dann würde ich gleich das erste Ding, was wir hier sehen von Matthäus 6, auch Matthäus 25. Da fingen wir diese Vers ein an, wo wir sollen uns nicht Schätze sammeln hier bei ihr. Und das andere ist, dass wir sollen Licht verwalten. Und das alle Taubt genommen hat, von der ersten Tag, dass die Geldverwaltung geht, dann würde ich sagen, hier ist ein großes Geheimnis, was er beinahe zu finden, weil man alle Bund finden, da redet viel von aufgeben, Geld geben, die in der Pot geben, all die Dinge. Und am neuen Bund, da redet alle von alles geben. Das ist ein Jüngling, was da kommt, der sagt, Jesus, go und vergib alles, und jeft das weg, dann hast du schon zum Himmel. Das ist eine Witwe, was da anleihen hat, was Jesus lobt und sagt, die hat Gott gegeben, die gab alles. Und so haben wir mehr Vers, wo das redet von rein alles geben. Der Apostelgeschichte 2,25 sagt es, der Jünger verkauft, der haben Gott einen Teil getan, dass es neidig war. So ein Anhänger an und schaut, soll wir uns hier nicht sammeln. So, wenn das Geld ist, wo uns hart ist, da ist auch was? Uns Schatz. So, wenn wir das nicht wollen, Kort nehmen, dann scheint mir so, nur das nie Leben war, dann brauchen wir jetzt korrekt wieder unsere andere Klasse anpassen, dass wir an uns hart klar merken, dass ja alles losgelassen. Mein ganzes Haben Gott als Gott singt. Ich sehe hier bloß einen Manager, der das anvertraut hat. Und dann, als ich mit das verwalten war, dann wird er mich sehen. Und wo sehen, dass jeder denkt, was ich da mit dem Geld, dass ich ganz klar habe, dass so was Gott gelobt wird. Und dort habe ich an diese Dinge angehen, dann hat das nicht zu tun mit, wie viel wir von uns holen. Das hat zu tun mit, wie viel wir von Gott tun. Das wird der Gewicht bei uns. Und wenn du gesehen wirst mit deiner Ackerie oder mit deinem Business, was immer du hast, du wirst gesehen mit dort, dann mach klar, dass die Sehnung, was du kriegst, die wird uitgedeeld, zoals Gott het wel had, dat het terug best om het. Dan maar eenmaal hebben we nichts, dan hebben we alles weggegeven. Dat is niet meer important, wat mijn ackerie deed. Een farmer die zei mal zu mir, wenn hij aangeackerd had, dan feilt hij zo, nu heb ik mijn pot gedaan, dat eeuwig Gott zijn. En wat hij deed met zijn jongens taub, ze weer er drie zetten, en dan was hij vorig jaar die stap aanakeren, dan gingen ze taub en fouten zich in de hang, en vertaalden met God, en we gaven aan die stap, en dat is niet dient. Aan dem regen hebben we nog stonen. Als die koeien opwassen, niet hebben we nog stonen. Dat is alle dient God.
Wat immer du was merken ervan, wie har ons potje doen. So we laten dat ganz los. En weet je wat de onderscheid maakt? En wanneer dan 3 dagen wieder, 5 dagen wieder, en een week wieder is, check als dat opgaat, dan dat hij dat niet aan een zorg aan tasten, wanneer dat niet opgaat. Dat is God zijn zaak, als hij dat laat opgaan of niet. Dat is niet mijn zaak. En du darfst nicht hier, wat je stal Waldje komen oder nicht. Du darfst nicht hier beim Phone checken, wat de forecast wiest. Wordt het nu opgaan of wordt het niet. Du kannst dat loslaten. Dan heb je alles weggegeven. En wanneer het dan opgaan is, dan kan je zeggen, dankzij haar, dat is het smak. En dat is de onderscheid. Zo is het wanneer je geschaf hast. En du das tractors verkaufen, oder een tractor kaufen. Wanneer du tractors verkaufst, dat du ganz klar ist, morgens wie opstaan en zei, Gott, ik ga weer aan arbeid, en ik wens ik kan een tractor verkopen aan zo'n mens, wat die wordt danken voor deze machine. En du gehst naar een shop, du gehst naar een geschaf, dat komt een mens, wel een tractor kopen, dan vraagst du oprechtig, wat van tractor fehlt die? Wat van een akkerie hast du? Wat kan ik die aanbieden? En dan kost du zeggen, dit tractor, der is hier zo'n prijs, aber verdien je brok, der heeft een slechte motor, den was je maar te fixen. Kost du dat erfordern? Kost du dat doen, dan hast du de tijd. Dit tractor is een nieuwe tractor, er is zoveel dieren, aber die tractor wordt goed zijn voor die, en ik laat die dem wellig. En dan op zo'n weg handelen, wanneer iemand die tractor naar de stap voeren heeft, dat jeder puff wordt, dat de motor uitkomt, dat ik kan zeggen, dankzij haar, voor dat u mij dit maand gewezen hebt, wat zo'n tractor mee heeft toegesteerd. Wanneer du die klaarheid hast, dan hast du alles weggegeven. En dat zijn aanstellingen. Zo is het wanneer ik wil kopen voor. Dat ik klaar heb. Wanneer ik voor een koop voor, bij een man, ik wil een tractor kopen, dan wil ik hebben, wanneer ik dan met een tractor van Hofvrouw voor, dat hij wordt aangaan en zei, dankzij voor zo'n koop als dat. Ik zei, die dankbaar God, dat we zo in gemeenschap kunnen dingen doen. Dat is een ziel. Weet je wat? Dan hebben we alles gegeven. Dan kan God met ons schaffen. En dan gaan we wiedergeven op dezelfde weg. Zo is het met kopen en verkopen. Je trade kopen en je trade verkopen. Oh ja, ik wil immer het duurste verkopen, maar fertilizer en zo wel het billigste. Waarom moet we checken dat we trouw zijn met dat? Ik geloof hier is wijsheid. Zum Beispiel fertilizer kopen, maar de laatste dag leren, oder dat ver u kopen, is wijsheid van de geld hoophouden is, en de kost dan kopen, wanneer dat door is, op billigste, ja? Dan best u trouw daarmee. Niet in ziel, ik wil Janem afreppen, dat ziel is, die was Janem nu afkopen, wil ze dat een stok heeft, dat er niet op 6 maanden liggen heeft. Dat is een verschillende aanstelling, dat is alle dat banen. En zo beim verkopen. Beim de aard merken, we willen wat produceren. Ik had een geschicht van Sippelaakeren, dat is wie die aan tijd 50, 6 jaar dan hadden we al Paso meetings van business aanvangen. Die loodden me dat aan en ik voerde aan, dan hadden we daar een redner. Dan zei ik dat we zullen ons niet moneymakers zeker te met dealen. We zullen producers zeker. Dan erklärt wat onderscheid weer van een moneymaker en een producer. Moneymaker is dan wat een geld maken wil. En een producer is dan wat gleich aan hand te brengen. Wat wassen dat, ja. En dat heb ik hem zo klaar behouden wat hij erklärt. Hij zei, een moneymaker, die checkt immer naar de prijzen. Alle dag checkt hij, we gaan de prijzen aan. En hij studeert van alle jaar, wat zijn de prijzen. En dan recht hij zich naar de prijzen. Want hij zijn goed geweest die jaar, dan akert hij nu, whatever dat is. Sippler of buze, dat wat een hoge prijs heeft. En wanneer kornbeet is, dan is het korn. Die hups bloos naar de prijzen waar het is. En hij zegt hem op, de moneymakers kost die rein niks verloten niet. Wanneer die niet in prijzen merken, niet in cent merken, dan worden die niks doen voor die. Een producer, die is correct doen om de prijzen. Die checkt niet mal naar de prijzen. Dan had hij zo'n interessant beeld om ons al een beetje smilen maken. Zegt dat we een simpel formatie als een producer, die checkt naar zijn steden en die voert naar de noberstje wat van de steden die heeft. En die checkt waar de wassen doen, waar groot de sippelen waren. En bij die sippelen uit de eer en bechecken en versnijden, daar heeft dan je dank aan een smile. En van El Paso denkt aan New York, wat van de schmakken met alles daar aan restaurants aan snijden, sippelen
twee en zeggen, man, dat zijn fijne suppelen. En echt plus dat, dan komen die op een dash. Die mensen zeggen, dit zijn suppelen. Dat is wat hij aan denkt. En prijs heeft in de stroom. Hij wil something brengen, waar mensen waren God loven. Wie een businessman. En weet je wat, dit zijn gedanken wat we gaan metnemen. Wat zie ik? Geldmaker, businessman. Next, denk ik, we hebben een klein beetje aangaan aan dit beeld. En onze natuurlijke arbeid kan we entscheiden als we am vlug leven of am zee. Hast du maar dan zeen wanneer du goed gedaan hast? Of hast du ook dan zeen wanneer du niet goed gedaan hast om geld en de solo? Zum Beispiel de akerie. We hadden mal einer, der kommt, wil geld leren zum akeren. En dan Jan Maria zei, hij zegt, hij maakt niemals geld en hij heeft al schuld en hij kan het niet betalen. En hij wordt gleich zijn of ik hem wil helpen, waar hij maar akeren. Nou vroeg ik, hoe lang hast du al jakerd? En hij had al 6 jaar jakerd. En dat het goed? No, niks. Hij had nog ieder jaar geboet. Een grote klomp schuld, aan veel help. Well, wat is dat to me? Ik geloof, hij wist niet correct, waar ik denken deed, because wanneer dat gewist had, wordt dat niet gezegd. Ik kan niet zo'n mens helpen, wat 6 jaar geakkerd heeft, en heeft plus ieder jaar geboet, dan wordt hem niet waar, hij al laten te maken. Dat wordt aardig. En dan vertelde hij weer, zegt hij, joh, maar mij is dat zo, ik heb niemals gelijk. Ik deed laat 5 jaar akkeren zitten, ik had hier een smakkerpiet land, daar weer een smakkerpiet land, en hier weer een smakkerpiet land. Ik zei, het krijg met jaren tegelijk in een dag. We hadden zelfs gezoot, we hadden zelfs je fertilizer, gelijk veel aangestrekt. En op die bed staat er een en dan mine niet. Hij had niet gelijk. Dan had alle je op die stap niet gereden. Nou, schien zo. Zo hij nam dat alle allemaal als een vloeg. Ik zei, dit beeld wat je hebt, je zijn aan het leven jet gelijk uit, en dan heb ik deze troubelstof gemalt. Dit naam ik een trouble, ja. Dat beleef je alle. Mijn grote trouble, kan ik zeggen, wat ik nog had, in 1975 in Belize, dan is het niet gereden. Dat is waar we mal kapot gingen met onze akkerie, farmerie. Zo wat passiert was. Dat regent niet, gaat niet hard. Dat is wat ons alle manchmal toevalt. Wie weten dat het 3 tijden en 8 tijden heeft. Dat is nog helemaal zo was op deze wereld. Dat hebben we alle geleerd. So dat is wat er passiert. En ik wil je te raden, immer zo lang luren met entscheidungen wieder maken, dat je kunnen een zin vinger daarbij. We zijn veelmaal zo geneigd dat, oh ja, nu heeft mij dat al wat dom gegaan. Nu is mijn vader al wat 2. We kijken negatief in de toekomst aan. En dat we nemen jeder eigenlijk, zoals we eigenlijk namen, ja, trouble, nemen we als een vlucht van ons. Dat is van God een vlucht. Wanneer een grote aard is, dan nemen we dat als een zin. Wanneer een kleine aard is, dan hebben we straf. En weet je wat, wanneer we ons hebben gehad, alle God geven doen, zoals ik eerst zei, en hij laat aan dat, dan hebben we niet een vlucht wanneer het niet gereent. Dat niet gereend is, heeft God een plan voor ons te nutzen. Dat is een zin. Dat is niet een Jelt Fewaultunk dat mij heeft, maar we krijgen. Als ik zeg manchmal, we breken een show. God leert ons dat. Ik zei dat even en even, waar mensen eerst 2 jaar, 3 jaar een grote aardje krijgen. Wat doen ze? Ze zeggen, 10 maal, ze weten een schuld ook. Waarom? Niet wijsheid. We breken een budget, we breken een plan. Wat schaffen dat? Daar zijn meer zo'n dingen staat. Ik zei laatst, niet, hier komt papier met 4% de werk, zoals die kunnen krijgen. Weil dat plus niet waarheid. Zo is het met al dat stock market system wat eraan is. En ik wil je een beetje ook vertellen, dat nodig is we oppassen doen aan deze dingen, waar we ons nan laten doen, ja? Dat is al zo terug, 3 jaar terug vielleicht. En hier ik wel radio. En ik had deze geschichte opgesteld. Ik wil je niet zeggen dat ik correct zo wie. Maar we een company in de States, wat door trouble had om geld. En dan weer de Apple company, die kan jullie, dat is de phone company, de Apple wat die maken dat. Dat weer een company.
So dan wordt erklärt dat deze Apple Company, die had 60% chance en deze andere company, Gold Sachs weer dat, ja. Gold Sachs Company, daar had hij 60% share bij. En dan weer de JC Penney, weer nog een company, daar had hij 5% share bij. Nu deed Apple van haar product aan de JC Penney aanbieden en stelt alle sturen tegelijk vol Apple. Ihre products verkopen. En dan kwam JC Penney, dan zei je payment zullen maken, dan kwam weer ready, kunnen ze niet holen. Dan wordt mijn manager gereed, wat is het probleem? En ik hoort. En dan wat passiert, wenn ze een probleem weer niet kunnen payments maken, dan dat Gold Sachs aanbieden, wie worden financially JC Penney supporten. En Apple, JC Penney, Gold Sachs zijn 3 companies, wat alle aan stock market system schaffen. En wanneer je niet weet wat stock market system is, dan kost een share kopen. Alle mensen, als je op internet gaan, deze shares die dan hack was, koop ik dat $1000 Vietnam. De andere, oké, Gold Sachs schaffen, dat business eraan, dat is niet, dat komt naar hack, dat hol ik na. En dan, wanneer eenmaal zit dat er wijnjan en JC Penney dat haal, dan neemt ze dat hieruit en dan is dat dort na. Het is een soort van een gamblerie, ja. We zijn waar we gaan naar hack komen. Wat hier passiert, dan deed Gold Sachs bekend maken. Even nieuws. Wie worden JC Penney helpen? Die zijn trouble aan geld. En wat hier passiert, we van Somaris dan ze bekend maken, wat klok 5, zo overs, weer JC Penney ihre shares van $16 naar $6 gevallen. Dat is alle duidelijk waarom. Jeder mens, nam maar uit. En dan vallen die shares bloos eraf. En dan zegt Apple, der Gold Sachs, wenn sie hadden 60% chance, zei ze, wie worden JC Penney übernehmen? Dat deden niet erklären, maar ik wil je niet erklären wat hier passiert. Dit is een geplande zaak. Apple had control over Gold Sachs. Die had 60% share. Dort hadden ze eraf gegaan op 5% share. En dan deden ze die story aanbrengen. En ze deden een dag die shares van 16 naar 6 schmieten. En dan beiden ze aan wat het voor $6. So die $10, dit share, maar die hadden biljoenen dollar. Stolen ze al die mensen geld voet. Dat is wat passiert. Wanneer ik die was, wat bij JC Penney share had voor $16 share, had vielleicht voor 14 gekauft, dan weer opgegaan naar 16. Nu plumpt ze drauf naar 6, en dan wordt het uitgekauft, dat is wat meine, verkoop ik voor 6, en hebben ze van 14 met 6 verloren, $8 share verloren. En weet je wat mij jammer dat niet is, die mensen wat die geld niet holen doen, because ze zelf wat leren. Maar dit is wat van deze dagen in de wereld passiert. En daarin zei ik, ja, maar wie gebruiken dieper te checken als bloos de samenhang te brengen. Nu wil ik niet zeggen dat het alle wijze is. Er zijn dollar oprijke companies, maar het zijn grote companies. En ik wil ook niet zeggen dat de Ammerworsters dat doen. Maar en al dat stock market system, dat is een grote controle wat het geld heeft. En wanneer we checken doen naar de nieuws, dat ongeveer, wat zegt dat? 2%, dat is 1% mensen in de wereld. Met geld. En dat wordt immer weniger. En we kunnen zeggen, ongeveer 80 mensen op de wereld, 90% van de wereld. Die hadden controle. Dat is wat passiert. So dit zijn nummers, bloos om je een beeld te brengen. So dit al had opgenomen. Waar we am zijn leven, wens we hier niet een blijvende stad. Waar we ons een schat zijn in hemel, niet hier op de aarde. En trouw zijn met de Jelt Fewaultunk. Nu ja, ik een klein beetje een rekening aangaan. En wat mij aangaat, is je een zeer moed te spreken, dat je dan een rekening voor. God heeft ons die zolen gegeven van aanvang aan. We kunnen die brücken en dat we oprechtig en trouw zijn daarmee. We hebben van de 75 aan, heb ik immer de rekening klaar gehad, niet ohne Fehler,
Dat wil ik niet zijn. Aber ik kan alle jaar zijn, we ons hebben, gaat naar Hechink en eraf. En moet hij aanstellen dat God dat ons zijn. En ik zie niet helemaal terug geweest. Ik zie jitzig geweest, ik zie habgierig geweest, ik wil rijk worden. Al die dingen, dat zie ik alle derg. En ik ga nu ook nog niet ziek helemaal, maar eenmaal jankert mij mijn geld. Dat veelt mij. Dat is een kom voor dat jaar en ik leef hier. Maar rekening voor is een van de dingen wat mij kan wijzen, wer ik zie. Krijgt es wie de andere klasse gehad ha, dat we werkelijk aan zelfs mal nou zijn. Wat, waarom word ik dal? En krijgt es dat? Wat is mijn opgave? Wat zijn mijn gevoelens? En ik wil je te raden dat je werkelijk de rekening voert. En schrijf mal alle schulden op wat je hebt. Dotems, woer en de schulden. Dan taal dat alle top. En dan doe al die hebben gaat top talen. En dan nog al dat wat de mensen die schuldig zijn. En dan doe dat wat ze die schuldig zijn en het hebben gaat top talen. En dan dat wat du schuldig bent of een aftraatje. Dan hast du de soul wat God die aanvertrouwd heeft. En wanneer je deze soul hast, dan moet klaar dat in plan des merken, de schuld wat je hast, aftolen. Dat moet je een plan hebben. Wat is die aannom? Hoeveel brukst je zum leven? En hoeveel kost je monatlich aftolen? Zo het ziel is, deze schuld eraf te krijgen. Nächste, dit budget, ik dan op het budget waar de plan wat je aannom hast, wanneer du zelfs uitschaust, ik had deze sol hier 2500, zum Beispiel $. Als het Kanada steht in Mexico, dan moeten we dan het terugstellen als het is. Dan hast du den plan, du weißt ungefähr 2500 verdienst du de Monat. En dan schrijfst du da ab, wat du wirklich hast verdient deze Monat. En wat die balance hast. Vielleicht hast du mehr, vielleicht hast du weniger. Dat is bloß, dass du gemeinlich hast. Ik heb hier de verrecht aangeschreven. In Kanada schrijven GST, hier schrijven ze van de government ook geld. En andere aanom, waar is kleinigheden bezit, entweder de kinderen verdienen wat, of de vrouw verdient dus wat. Zo de totaalsum is $3,600. Dat is de budget voor aanom aan ons leven. En deze aanom, die wil we aandelen, dat het toerecht om leven, dat het toerecht om de kosten aanleiden, dat het toerecht om aan de spaarkasse en een savings account, en dat het toerecht om schuld betalen. En daarna toerecht om leven. En dat gaan we naar de nächste zijde. Hier is de onkost budget, ja. Hier kan je boven zijn, dat zeg ik budget. Dan zeg je tot 500, 300, 200, 100, 500, 300, 100. En dan kan je de nummers zijn voor eten, voor huis, voor elektrik, 4 meint dat, telefoon, gas, repairs, foda. Wel, wat brauchen we voor foda? Dat is niet van een grote farm, maar vielleicht een beetje heine, of een beetje zwien, of een paar kater, een paar hoing, whatever dat is. En dan zou je door de spaarkasse. Dat we allemaal klaar hadden, blijf wat van de spaarkasse aan. En dan in de check, en de kostenaanlei. En dan nog payments. Die schuld zijn erop te krijgen. Dat geeft die $3,600. Zo dat hast du aangedeeld. Dan schrijfst du op, van januari tot juni zijn al die sol opgeschreven. Dat is niet alle maanden waarin, niet alle weken waarin. Maar dan schrijfst du allemaal op, krijg wat du brukken is. Dan am Hingersteng weet je wat het totaal is. Zo en dan zeggen we, wanneer we hier checken doen, op eerste bij de totaal zijn, door wat we de totaal onderwijs, de tweede hingerste sol is 18.645. Dat is wat du aan 6 maanden gebruikt hast, die kosten je was. En die budget is bij 21.600. Zo dan hast du ongeveer $3,000 even gebruikt aan 6 maanden. Wenn je gebruikt als du dacht dat du gebruiken was. En wat doen we met deze sol? Deze sol, die lijven we in een savings account aan. Wat je hier zijn doen in je savings, in je spaarkasse, daar is dat $3,690. Dat hast du op een spaarkasse. Dan kost je die $3,000 nog bij doen en dan hast du $6,000 aan een spaarkasse. Wat is du met die $6,000? Wel, dit zijn plus solen wat du 30 dagen aan gebruikt. Du wirst nog mal een nieuwe voertuig kopen, of du wirst nog mal een nieuwe naaimachine kopen, of wat, dat gebruiken we van de spaarkasse. Dat andere ding is, maar eenmaal hast du een morretje smalt om voertuig, du moet dat fixen, dan hast du een spaarkasse extra geld daartoe. Zo daartoe gebruiken we dat aan te delen.
En wanneer we dit leven doen, een familie, dat de kinderen dat van klein op aan zijn, door eerst geld eruit. We kennen dat zelfs doen. We brauchen niet helemaal voor het borgen gaan. We brauchen niet helemaal voor het creditcard uitraadje gaan. Dan worden die wijsheid krijgen met die dingen weer te schaffen. En dat is in deze tijd zeer nodig, waar we in de wereld zijn, waar alles aangeboden wordt aan krediet. Die kost een voertuig aan krediet, die kost een naaimachine, die kost groepes, die kost meest alles, al ohne interest en krediet. En wanneer du die janker niet controle hast, dan holst du immer meer en meer in huis, wat du bloos niet kost tollings maakt. En dat is wat ik eeuwen en eeuwen beleefd heb met mensen, waar in deze troubles diep aangevallen zijn. Die hebben klampes schuld. Die komen nog help, nog verschiedenste help, ja, zuchthelper, wat immer is, wanneer ze wat schuld zijn, dan heeft zo'n samen schuld. En zo weinig verdienst. En sommige van die moeten 20 jaar schaffen, wat ze dort nog mal weer afgetold hebben. Ik heb zo'n gehad, waar ik bloos kan ganz aanmerkelijk zijn, naar beste weg, waar de jemels waar uit der schuld uitkomen. Wat is verrood voor die? Wat kan die vrij worden? Die moeten levenstijd geloof zijn, en dat wat ze doen, herein bloos met een janker uit leven. En die werden jong. Weer vielleicht 25, 30 jaar. En die werden zo diep aan de schuld. En dat is weinig hoopning voor die. En wat dat? Die vrouw wil ook nog maar leven. Ze heeft vielleicht weinig gekregen, plus je kost. Diep in de schuld naar je gaan. En de familie, waar zal die blijven? En ik zeg maar, dit loont dat we onze kinderen leren doen en deze ding op te passen. Zo wanneer je in die budgetkost raufkomen, wat je weinig deed, wanneer je dat nu niet hast abgeschreven, dan zie ik me ziemlich sicher, und ich was abschreiben, was ich habe und was in budget raufkommt. Wenn's de ganz meeste mensen, en ik zie einer van die, wanneer ik bloos een creditcard bruk en hou die hand ohne abschreiben, die zal es rein am op een maand haken als ik dacht. Waarom dat zo staat? We kunnen zo leicht, wenn een creditcard aanhouden, dan kopen we dat. Na op een maand, wauw. En ik had zo'n gehad, einer die zei te mij, de bank stol hem geld voort. Hij wil een bank, die stol hem immer geld voort, immer weer het kort. Hij told al zijn geld aan me aan, op een maand had dat niet uit om uitholen. Hij was naar de bank om geld voort. Ik zei, wat weet je dat, wat kost dat proeven? Nou, weet dat plus, wenn ze mijn geld niet houdt. Oké. Ik zei, dat is gewoon rekening vieren? No, habt je niet. Daarvan jaffet geen geld. Nou, krijg je niet de rekening van de bank, hij werd je hem daar hingen. Ik wens niet, zei ik dat. Nou mens, ik zei, ga ook in die bank en mij had nog niemand bijgestolen. Nou, wat weet je dat, zei ik dat. Nou, kijk naar de rekening. Ik de rein alle maanden even zijn, als de rekening stemt met wat ik heb geschreven. Ah, dat. Hij wordt niemand weten. Dus ik vroeg hem, wat wie doet dat aan? Oh, nou, $100. Zeg maar kort, kan bloos niet uitrekenen. Nou, maar ik mijn kredietkaart waar bloos de minimum tolen door handreiken deed. Nou, maar vroeg ik weer, weet je wat dit hebt? Ja, ik weet wat ik koop. Ik weet niet dat ik niet zoveel koop. Zeg dat alle. Maar dan vroeg ik dan, dat is mij altijd niet duidelijk. Hoeveel kredietkaarten haast? Oh, nou, 5. En die brukst du alle? Ja. En, een vrouw? Oder die heeft ook nog 5. En, nog 2 minder meer alles. Die koop ook allemaal aan onze kredietkaart. Oké, ik zei, niet meer klaar, hoe dat geld blijft. Ik zei, ik alleen, wanneer ik niet rekenen voor van mijn eigen kredietkaart wat ik heb, dan ga ik aan. Ik moet zijn niet kennen wat ik doe, because wanneer ik hem stuur zie, mijn janker dat wat te kopen, ik neem dat en stap dat ook nog een kaart aan. Nou, dan nog schrijf ik de kredietkaart aan en check niet meer naar beelden, je hebt een garbage aan. Hoe wil ik blijven? Ik zei, ik kan niet zo klug zijn als du bent. Ik wil ook plus gans uitraken en dan plus minimum tolen. Ik zei, dat heeft God ons deze zolen gegeven. Kredietkaarten is een ding wat je alle wel verwarnen. Wanneer du niet kost die jankercontrole, dan had je geen kredietkaart. Maar wanneer du dem kost controle, dan kost wel 5 kredietkaarten hebben. Dat is de onderscheid. We kunnen ware strobeelds nemen en snijden die 2. Dat is wat een account mal zegt. Hij deed het eerste, wanneer mensen komen en komen counselen wanneer geld. Dan zegt hij, ja, mal die kredietkaart en snijdt hij verder am 2 en stopt in de garbage.
dan wordt nu weer schaffen. Ik zei, dat helpt nog niet. De maat zijn die hard anderen. Kost je gewoon een frisse kredit, nu bij dat tijd wat je alles uitboden. Kost een frisse kredit kwijt nemen. Schaffen met die. So we brauchen ehrlich klar te hebben wat we doen met dat. Kreditkarten is een gevaar, ik wil je warnen over dat. Wanneer je niet janken controleren en wirklich wijsheid brauchen naar roodvrouwen, dan kan je wel kreditkarten brauchen. Aber ohne Rechnung führen, dann wollen wir viel mal täuschen.